super leuk dat jullie kijken naar deze nieuwe video van Tina TV. Ik ben Soline en ik ben hier samen met Bo en Mark. Wij gaan vandaag Sterrenstof The Battle spelen. Dus laten we beginnen. Hebben jullie er zin in? Zeker. Ja, zeker. Oké. Doe alvast dan een duimpje omhoog en abonneer op dit kanaal. En laten we beginnen. Welke kleur komt niet in de titel van een liedje van Suzanne en Freek voor? Is dat A, goud? Is dat B, blauw? Of is dat C, roze? Niet. 3, 2, 1. Allebei goed. Oké. Dat was een gok. Goed begin. Wie zat er nooit in een boyband? Is dat A, Jannes Heuvelmans? B, Rijn van Duivenbode? Of C, Alencio? Ja, is het zo? Ja, goed. Welk instrument kan Billie Eilish al sinds haar 6e spelen? A, ukulele, B, gitaar of C, blokfluit? Ja, het is goed! Jongens, oké, 3-3 gelijk. Jullie zijn er goed in. Welke YouTuber heeft wel eens een eigen liedje uitgebracht? A, Bocado. Bocado. B, Meisje Jamila. Of C, Senna Bellot? Het is B. Meisje Jamila. Die heeft er net nog opgetreden. Volgende vraag. Je staat voor. We gaan goed. Maar alles kan nog gebeuren, hè? We zijn op de helft. Oké. Uit welk land komt de artiest Ed Sheeran? A, Engeland. B, Amerika. Of C, Ierland? Allebei fout. Engeland dan, hè? Ja, het is Engeland. Ierland, hoe komen jullie bij Ierland? Irish. Ik had het gevoel alsof het iets anders moest zijn dan Engeland. Ik dacht Irish. Oké, volgende vraag. Wie speelde er niet in de serie De Zomer van Zoe? A, Sterrenkoning. B, Emma Keuven. Of C, Joya Parijs? Allebei goed! Wauw! Lekker! Nog nooit gezien, maar toch wist ik het. Oké, nou dit is de laatste ronde. En deze ronde wordt iets moeilijker. Okay. Want hier moeten jullie, zeg maar, het antwoord schatten. En degene die het dichtst bij het antwoord zit, die krijgt een punt. 1 punt of 2 punten? 1 punt. Dan gaan we dus niet meer winnen. Jawel. Bo staat nu 1 punt voor. En we hebben nog 3 vragen te gaan. Ja, ik kan denken. Oké. Hoeveel kinderen heeft meester Jesper? Je hebt het goed! Oh! En 2! Nou, dat was wel een beetje gemiddeld, toch? Ja. 2 kinderen. Ik dacht gewoon, het is een instinker, hij heeft gewoon heel veel kids. Zou kunnen. In hoeveel films en series speelde Tom Holland? Ja, dat zullen er wel wat zijn. 30 en 27. Het antwoord was 25. Dus jij zit er dichtbij. Oh. Oké, nog 1 vraag. Eigenlijk weten we stiekem al wie er heeft gewonnen, maar... Precies, ja. In welk jaar won Nederland het Junior Eurovisie Songfestival? Dat is nog niet eens geweest, hè? Huh? Dan maar die Luna of Luna, toch? Ja, van Nederland, maar niet van Europa. Heb je daar niet van gewonnen? En dat was vorig jaar, dat was in 2022. Oeh, bijna. Ja? In 2009. Oh, en wie was het? Dat weet ik eigenlijk niet. Ralf. Oh, die cap, man. Ralf Makkenbach. Dat was mijn tijd, dat was helemaal in. Helemaal in was dat vroeger. Nou, dat betekent dat jij hebt gewonnen. Yeah! Gefeliciteerd. Dankjewel. We hebben ook wel goede verlies. Ja. Ja, je zag het. Bo was gewoon veel beter. Goed gespeeld. Ja,
Bedankt voor het kijken naar deze video. Doe een duimpje omhoog en abonneer op Tina TV. En tot de volgende video. Doeg!